Op dit moment 6 Zeeuwen met corona in het ziekenhuis. Het is dinsdag 29 september. Dit is Zeeland Nu. Het blijft hartstikke druk in Zeeuwse teststraten. Gewonden nadat auto op pand inrijdt. En altijd op zoek naar de beste kermisattractie. Dag dames en heren. In de afgelopen week zijn er in Zeeland 124 nieuwe coronabesmettingen bijgekomen. 17 meer dan de week ervoor. Blijkt uit cijfers van de GGD. En bij mij aan tafel zorgredacteur Ilja Tuning. Ja, Ilja, wat zeggen deze cijfers nou? Nou, deze cijfers zeggen dat het aantal besmettingen toeneemt. Ze nemen in ieder geval niet af. En dat zie je ook als je kijkt naar de cijfers van de afgelopen weken. In de zomer waren er echt heel weinig besmettingen. Daarna hadden we een aantal weken zo tussen de 40, 50 besmettingen. En ineens vorige week boven de 100 en deze week boven de 120 besmettingen. Dus ja, het neemt toe. Niet zo erg als in de rest van Nederland. In Zeeland valt het echt nog mee, maar het neemt toe. En je ziet het ook aan de ziekenhuisopnames. Er liggen nu 6 Zeeuwen in het ziekenhuis. Dat is niet veel. Maar ja, dat hebben we ook lange tijd niet gezien. Hè? Er zijn dus weer ziekenhuisopnames. Dus je kan zeggen, ja, die tweede golf die gaat niet helemaal aan Zeeland voorbij. Nee, en hoe staat het op dit moment met de drukte in de teststraten? Ja, daar is het nog steeds heel erg druk. Terneuzen valt mee, maar in Vlissingen en Goes, daar zitten de teststraten tot en met donderdag alweer helemaal volgeboekt. Dus als je belt, ja, kan je pas daarna terecht. In Zierikzee zit het tot en met vrijdag helemaal volgeboekt. Dus dat betekent dat er heel veel mensen lang moeten wachten op hun test. Heel vervelend voor heel veel mensen, voor veel bedrijven. Dus je ziet dat er oplossingen worden bedacht. Bijvoorbeeld bij ouderenzorgorganisatie SVRZ, daar was ik. Daar gaan ze nu zelf in huis testen om de teststraten een beetje te ontlasten. Dan mag je je mond goed open doen. En dan ga ik achter in je keel het testje afnemen. Je merkt wel dat collega's soms het wat spannend vinden. En dan is het wel fijn dat je de meeste mensen kent en ze dus ook wel een beetje gerust kan stellen. Het is even slikken, maar dan, nee, het valt wel mee. Ik zag, je had geen tranen in je ogen meteen. Nee, dat klopt. Nog een keer goed naar boven kijken en dan ga ik heel voorzichtig. Als een van de eerste in Nederland is SVRZ begonnen om eigen personeel zelf te testen. Dat scheelt tijd. Zorgmedewerkers hoeven niet naar de teststraten. En het scheelt drukte op de teststraten zelf. Want juist in verpleeghuizen moet regelmatig veel en snel worden getest. Als er ergens een positieve besmetting is, dan willen we binnen die woning of binnen die afdeling iedereen zo snel mogelijk getest hebben. Zowel de cliënten als ook de medewerkers. Dus dan is het belangrijk dat dat snel gebeurt. Je bent snel aan de beurt, je bent in een vertrouwde omgeving. Je wordt geholpen door je collega's. Dus ja, ik ben eigenlijk wel heel positief. Morgen krijg je de uitslag. Okay. Waarom doen jullie het nu pas? Waarom zijn jullie er niet eerder mee begonnen? Ik denk dat dat hoort ook bij deze crisis. Je probeert iedere keer bij te schakelen op het moment dat dat nodig is. Op dit moment hebben we een hele goede regeling met de ziekenhuizen. Maar bleek dat als we heel veel mensen tegelijkertijd hebben die getest moeten worden, dan wordt het erg dringen bij de teststraat. En vandaar nu deze aanpassing. En zo proberen we steeds mee te bewegen met wat er gebeurt. Het is voor ons allemaal spannend. Dus je wil ook heel graag snel weten van loop ik nu risico, ben ik ziek, ja of niet. En dan is het heel fijn als je snel en laagdrempelig getest kan worden. Ja, nou is dit bij SVRZ als de grootste verpleeghuisorganisatie in Zeeland. Hoe zit het bij andere verpleeghuizen? Ja, hetzelfde als in de rest van Nederland, zeg maar. Alle zorgmedewerkers moeten gewoon naar de teststraat, maar ze krijgen wel voorrang. Ja, dus het gaat iets sneller. Ja. Dankjewel. Ja, in Zeeland telt ondanks de stijging een stuk minder coronabesmettingen dan de rest van het land. Maar toch gelden de nieuwe maatregelen die gisteravond zijn aangekondigd, ook hier. Tot teleurstelling van sportclubs en horeca. En dan is het toch cru dat wij als Zeeuwse verenigingen toch getroffen worden door deze maatregelen. Ja, ik snap het enigszins wel, maar ik vind het uiteraard voor mezelf en heel Zeeland heel jammer. Het betekent zware inkomstenderving. We hebben natuurlijk entreegelden bij het eerste elftal. Onze kantine moet op slot. Daarnaast zullen sponsoren toch ook zich gaan roeren van wat gaat er allemaal gebeuren. En als dit veel langer dan die 3 weken in stand blijft, ja, wordt dat ook zeer zeker een probleem.
Voor een dergelijk groot gebouw hier, waar we normaal 350 mensen kwijt kunnen, nu al maar een 120. Als we dan weer terug moeten naar 30, ja, dat zou voor ons echt rampzalig zijn. Een auto reed gisteravond laat een gezondheidscentrum binnen in Vlissingen. Een inzittende van de auto is naar het ziekenhuis gebracht. Ze zijn begonnen op de Nieuwe Vlissingse weg, die 80-weg. Hebben ze keihard gereden. Toen zijn ze over de berm op de Ventweg terechtgekomen. Hebben de keien meegenomen. Die zijn helemaal ontzet. Dat autootje dat stond er al, is helemaal ongedeerd gebleven. Dus wij denken dat ze niet anders als de lucht in zijn gevlogen, omgedraaid en in de gevel terecht zijn gekomen. De bestuurder van de auto is gearresteerd. Het gaat om een 22-jarige man uit Vlissingen. De politie vermoedt dat hij onder invloed van verdovende middelen reed. De Westerschelde-tunnel is vanavond en vannacht dicht voor al het verkeer. Vanaf 8:30 wordt iedereen omgeleid via Antwerpen. Het is tijd voor het jaarlijkse groot onderhoud. In de tunnel, maar ook op het Tolplein en aan de Tunnelweg. Om 4 uur morgenochtend moet hij weer open zijn. Brian van Goetem uit Terneuzen moet op zoek naar een nieuwe wielerploeg. Zijn contract bij Lotto Soudal wordt niet verlengd, melden Belgische media. Lotto Soudal zou maar liefst 10 ervaren renners uit de ploeg zetten. Van Goetem rijdt deze week de Binkbank Tour met morgen een tijdrit in Vlissingen. En daarna doet hij in het tricot van Lotto Soudal nog mee aan de Vlaamse klassiekers. 250 meter, kom op, hou vol. En willen we in de toekomst nog eens een Nederlandse winnaar van de Tour de France, dan moet er nu iets gebeuren, is de noodkreet van team Jumbo-Visma, dat een clinic gaf op de CSW in Vlissingen. We zien dat het aantal jongeren dat aan fietsen doet enorm klein is en ook de laatste jaren afneemt. Dus we gaan naar de scholen toe om jongeren kennis te laten maken met de wielersport. Als er nou talentjes bij zitten, wat dan? Allereerste doel is om de vijver met het aantal jongeren dat fietsen te vergroten. Dat zou natuurlijk wel heel erg gaaf zijn als we kunnen zeggen dat we vandaag op deze school zijn en over een aantal jaren een talent zien rondfietsen. De leerlingen die een snelle tijd neerzetten kregen dan ook het advies is te gaan kijken bij een lokale wielervereniging. Want wie weet. Zeg je kermis Terneuzen, dan zeg je Wim de Maat, kermisambtenaar bij de gemeente. Hij regelde 17 jaar lang de attracties voor de kermis en probeerde de meest bijzondere binnen te hengelen. Maar nu gaat hij met pensioen. Je moet er niet te veel over beginnen, want dan krijg ik een brok in mijn keel. Voor Wim was dit toch wel zijn kindje. Sinds 2003 organiseerde hij voor de gemeente Terneuzen de kermis. En dat deed hij met heel veel plezier, want Wim is er gek op. Een gezellige sfeer die er altijd is en de muziek. En de ene die draait soms housemuziek, maar ook André Hazes en zulke dingen. En dat vind ik wel het gezellige aan de kermis. In de afgelopen 17 jaar zorgde hij ervoor dat grote attracties naar Terneuzen kwamen. In eigen tijd reisde Wim door het hele land om exploitanten te verleiden naar zijn kermis te komen. Naar Nijmegen, naar Goes, ik ga nog een keer naar Uden en ik deel 10 kaartjes uit. En dan er 2 of 3 reageren waar hij eens mee verder kan onderhandelen. En zo probeer je iets nieuws naar Terneuzen te halen. Als er 10 jaar niks verandert en het blijft allemaal hetzelfde, dan ga je de mensen horen mopperen. En dat moet je nou net niet hebben. Vol passie zette Wim zich in om grote, unieke attracties binnen te halen. En dat wierp zijn vruchten af. We hebben hier ooit eens een reuzenrad gehad. Ja, dat staat alleen maar in Amsterdam, in de grote steden. Maar we hebben hem hier wel in Terneuzen gehad. Dit jaar lukte het Wim om zijn favoriet weer op de kermis te krijgen. De Booster. En daar ben ik wel blij mee, want dat is toch wel echt waar de jeugd om vraagt. Gaat u daar nou zelf eigenlijk ook nog in? Vroeger ging ik er wel in, maar nu niet meer. Ik ben eigenlijk wel alleen hartpatiënt geweest. En mijn vrouw zei altijd, bij knetterhek kan je erin kruipen, maar ja, dat was wel echt gaaf. Na 39 jaar werkzaam als ambtenaar is het nu dan zover. Wim begint aan zijn pensioen en dat geeft een dubbel gevoel. Ik ben wel een beetje bang voor de winter. Nou ja, want dan is het vroeg donker. Nou ja, wat moet je dan doen? En nu pak je de fiets en je wandelt een beetje. Nu is dat wat te doen. Maar ja, wie weet komt er nog een jaar achter dit jaar. Want Wim hoopt stiekem dat de gemeente alsnog een beroep op de pensionado gaat doen. Zijn hart is nou eenmaal verknocht aan de kermis van Terneuzen. Als ik een positief bericht krijg van wil je volgend jaar nog helpen, dan zal ik nou in mijn eigen tijd en mijn eigen benzine en mijn eigen kosten toch wel iets van moeten doen. Weer op pad door het hele land. Wim heeft het ervoor over en met die hoop
kijkt hij uit naar volgend jaar. Er komt geen extra onderzoek naar de integriteit van CDA-provinciebestuurder Johannes de Bat. Dat is de uitkomst van een speciale vergadering gisteravond van alle politieke partijen in Provinciale Staten. De Bat wordt door ondernemers uit de gemeente Reimerswaal en een advocaat uit Goes belangenverstrengeling verweten. Strakke gezichten tijdens een ingelaste vergadering vanwege ernstige beschuldigingen aan het adres van gedeputeerde Johannes de Bat. Hij zou in Ierseke een nieuw tracé van de gevaarlijke smalle Zanddijk dwarsbomen omdat zijn broer daar grond heeft. En dat zou neerkomen op belangenverstrengeling, een politieke doodzonde. En die ophef die is ontstaan, die doet heel veel met je. Zeker als je als bestuurder integriteit hoog in het vaandel hebt staan. Ik doe mijn werk, en dat weet u, voor onze provincie met heel veel plezier. Maar de afgelopen dagen waren niet aangenaam. En dan zeg ik het voorzichtig. De Bat kreeg verwijten omdat hij op eigen houtje met betrokkenen gesprekken voerde over de Zanddijk. Klopt het dat meneer de Bat in gesprek is geweest met direct belanghebbenden, zoals in de stukken? En vindt u dat integer? Onhandig optreden, overenthousiasme en impulsiviteit waren kwalificaties. Zelfs coalitiepartijen als VVD en PvdA kraakten een paar harde noten. Is toen alles in het werk gesteld om een integriteitskwestie te voorkomen? Uiteindelijk namen de Staten genoegen met de uitleg van de Bat dat hij echt niet wist dat zijn broer grond in de buurt heeft bij een aftakje van dat eventuele nieuwe tracé. Een harde les voor de gedeputeerden. Het eerste is inderdaad dat als je gesprekken voert, ook al doe je dat met mensen die je heel erg vertrouwt, dan nog... Je denkt dat het om een informele setting gaat? Dan nog voer je het gesprek met iemand erbij. Dat betekent wel iets overigens, maar dat is dan wel de les die je daaruit wilt leren. En de andere les is ook dat je ten allen tijde in een gebied waar veel familie woont, toch nog alerter bent dan wat ik nu al heb geprobeerd te zijn. Opluchting? Ik ben vooral moe van een lange avond en van een paar dagen die ook wel nachtrust hebben gekost. Bewolking, vandaag en af en toe een bui, maar ook het zonnetje liet zich wel zien. Het was niet koud, met 18 à 19 graden. Morgen is het 's ochtends droog met geregeld zon. In de middag volgen meer wolken en regen. Temperatuur vergelijkbaar met vandaag, maar er staat wel meer wind. En de dagen erna is het ook wisselvallig, maar dan wel koeler. Straks in Weg van Water. Waarom zijn muskusratten eigenlijk schadelijk? Wat doen ze dan precies? Je ziet wat los riet drijven, keuteltjes in het water, kleine haarworteltjes. Ja, en al met al maakt dat het plaatje compleet dat je denkt van ja, er zit hier een rat. Ja, alles over muskusratten dus, dat zie je nu. En als je daarvan gruwelt, dan schakel je gewoon daarna weer in op Omroep Zeeland voor het uitgebreide weerbericht en Trots op Zeeland. Fijne avond.